We zijn hier vandaag op de video-editie van Gilde Schout. Ons reguliere evenement doen wij altijd als offline culturele agenda. Waarbij we heel veel mensen tegelijkertijd uitnodigen en de hele culturele agenda doornemen voor de komende paar maanden. Dat is nu met corona natuurlijk niet echt aan de orde. Dus we hebben besloten om een aantal mensen uit de culturele sector wat langer te spreken en een goed interview mee te houden en dat op te nemen. Vandaag heb ik bij me zangeres, componist, label-eigenaar, theatermaker, cultuurmaker, opiniemaker, kunstcurator, dagvoorzitter, TEDx-spreker. Heel veel internationale samenwerkingen. Al jaren in de top 500 meest invloedrijke moslims ter wereld. Iemand met een hele uitsproken mening en niet bang om daar over te praten. En vooral dus ook een ontzettend creatieve duizendpoot. Ik ben heel blij dat je er vandaag bij ons bent, Rasha El Mohandis. Welkom. Leuk om er te zijn en ik word helemaal verlegen van. Ik heb je natuurlijk even opgezocht en ik zag zoveel langskomen. En ik dacht, ja, ik kan dat samenvatten in het woord creatieve duizendpoot of iets. Maar dat doet eigenlijk geen recht aan alle dingen die je doet en alle dingen die je hebt opgezet. Dus ik dacht, ik ga gewoon het is opzommen voor mezelf. En toen dacht ik, dat is denk ik ook wel sterk om je zo voor te bereiden, om je zo te introduceren. Want het is heel erg veel wat je allemaal doet. Kan je ons uitleggen en meenemen in waar dat voor jou begonnen is? Wanneer kreeg jij de spark van ik wil kunst creëren? Wauw, dat is een mooie vraag. In Amsterdam-Osdorp, toen ik 4 was. En toen ik mee mocht met een buurmeisje naar haar balletles en er bij mij een lichtje aanging. Dus ik kwam in die ruimte en dat was zo mooi. En die muziek en de lichtheid en de liefde. Toen ging er iets bij mij aan. En in de jaren daarna, toen ik in contact kwam met muziek maken en zag wat dat deed in mijn contact met mensen... Mm-hmm. De vriendschappen die ik heel makkelijk kon vormen door samen muziek te maken, samen te dansen. En hoe het daar altijd oké was. Dus als ik in een ruimte was waar er kunst werd gemaakt, muziek werd gemaakt, gedanst, was er harmonie. Was er een mogelijkheid om te groeien, om te focussen op wat je samen kunt doen. En vanaf toen wist ik eigenlijk al, ja, dit is wat ik de rest van mijn leven op de een of andere manier wil doen. Te gek, zo jong al. Ja. Dus maar ja, ging je ook meteen al op balletles bijvoorbeeld? Of begon je met muziek maken? Nou, ik had geluk in die tijd dat ik had juf Henny de Jonge. En mijn moeder kon het niet betalen, want wij waren hier nog niet zo lang. Mm-hmm. Maar die zei, kom toch maar, is goed voor je. Ik zie wat het met dat meisje doet. Die, te gek. Die komt helemaal uit haar schulp. En ook daarna mensen die bijvoorbeeld mijn moeder was alleenstaand en die zorgde in haar eentje voor 5 kinderen. Maar de hele buurt, een hele tribe hielp eigenlijk om ons, ja, daar in Amsterdam-Osdorp, om daar wat van te maken. Gek. En je had toen niet heel veel, hoe zeg je dat, je had geen internet, je had niet wat we nu hebben, mobiele telefonie en afleiding, dus je kon naar buiten, je kon buiten spelen of stoepranden. Mm-hmm. Of je kon naar de bibliotheek. Hè, dan kon je elke 2 weken iets van 6 boeken lenen. Die moest je dan ook netjes terugbrengen. En je kon je vervelen of je kon spelletjes doen. Dus er was heel veel magie nog. Ja. Er was heel veel liefde in een boek lezen. En in taal eigen maken en zien wat het met je doet. Dus van kinds af aan had ik aan de ene kant heel veel zorgen. Aan de andere kant, als ik dan in een ruimte kwam waar de creativiteit was, of het nou muziek was, of ballet, of iets met woorden, dan ging er bij mij een lichtje aan. En dan voelde ik dat ik erbij mocht horen. En was dat ook een manier om met die zorgen om te gaan? Ja, want ik had het nodig. Ik ben ik ben een spons, dus ik voel alles. Ik voel mijn omgeving, positief en negatief. Dus op het moment dat het een positieve omgeving is, dan kom ik aan mijn schulp. Ik heb dat nog steeds. Als meisje had ik dat nu nog steeds. Kom ik in een negatieve omgeving, dan word ik kleiner. Nee, ja, ja. En dan sluit ik me af. En van kinds af aan had ik dus heel erg geluk dat er mensen waren die zeiden, kom, doe mee. En Amsterdam was toen nog niet zo druk als nu. In de zin van city marketing bestond toen niet. De wijk was de wijk en dat ging allemaal niet zo snel. Dus je was verplicht om
aan te bellen bij de buren. Ja, ja precies. Er zijn nog een dorpje binnen de stad. Ja, en Osdorp was nou net zo daar wat nog dorps is. En waar iedereen elkaar ook een beetje in de gaten hield en meehielp. Dus ja, al van jongs af aan merkte ik wat er dus gebeurde. En er gebeurde iets bij mij in mijn hoofd dat ik doorhad dat als ik dat goed deed, dat ik applaus kreeg. Dat is natuurlijk. Dat ik leuke dingen mocht doen. Ja, te gek. Dus toen ik op de basisschool, ik was een jaar of 10, toen werd er gezegd: wie wil er meedoen aan Cinekit? Mag in de jury. En iedereen vond het maar stom en ik stak mijn vinger op. Mocht ik een week niet naar school, mocht ik een hele week cola drinken en ik had een jurykoffer. En dan mocht ik uiteindelijk zelfs voor mijn hele klas een film uitkiezen. Te gek. Dus al heel jong waren er openingen op het gebied van kunsteducatie. En hoe ben je dan van dat meisje dat ze op Cinekit gegroeid naar degene die naar het conservatorium ging en daar klassieke muziek ging studeren? Nou ja, dat is een omstandigheden. Dus enerzijds vond ik heel veel troost in muziek maken, omdat ik een binnenvetter was. En weet je, mijn ouders die waren gescheiden, weet je, dus, en we waren nieuw in Nederland. Dus je hebt niet zoals in waar wij vandaan kwamen, Noord-Afrika, had je niet een tribe om je heen. Dus je moest je zien te redden in een nieuwe cultuur, nieuwe taal. Ik was de jongste, dus ik bloeide op als ik iets kon leren. En mijn moeder, ook een heel sociaal mens, die ging op Nederlandse les. En op een gegeven moment was ze een beetje bedlegerig. Haar Nederlandse lerares, Mia, die kwam langs omdat ze iets had van: nou, mevrouw, u bent niet op de les gekomen, gaat het? En dat was zo'n leuke vrouw dat we haar hebben geadopteerd. Dus wij zeiden: wilt u onze oma worden? Want we zoeken nog een oma. Dus die zei van: nou, moet ik even overleggen met mijn kinderen en mijn man. En kort daarna hadden we een oma. En die nam ons op sleeptouw. Dus toen kom ik naar Apenheul, naar Duinruil. En mijn radius werd steeds groter, mijn actieradius. Dus die zei ook van: nou, kind, je vindt het allemaal wel heel erg leuk, muziek maken. Ga op AMV. En toen had je een soort van open dag en dan had je een orkest. En die speelde. En wat is AMV? Algemene muzikale vorming. Okay. Theorie, de basis, door Remy. En dan was er een voorspeelmiddag met een heel orkest. En elk instrument deed een solo. Nou, en ik hoorde een gek instrument, een hoorn, een toeter. En ik zei: dat vind ik mooi, dat wil ik spelen. Nou ja. Zo ging dat. Ja. Dus het was allemaal heel onschuldig en iedereen vond dat wel tof, zo'n kind die heel erg leergierig is en het wil. En ja, het is voor mij altijd mijn troost geweest. Dus ik wist gewoon: als ik dat goed doe, krijg ik applaus en dan gaan de deuren open. Dus ja, ik ben een soort van, ja, hoe zeg je dat? De ene deur ging dicht, de andere deur ging open. Ja. Ik kon geen, op een gegeven moment kon ik geen lessen betalen en toen heb ik me opgegeven voor soort van lessen waarbij leerlingen op een consortium die pedagogiek leren in de muziek, dat die dan gratis lessen gaven, maar dan moest je wel auditie doen bij hun docent. Maar in plaats daarvan was ik toegelaten tot het consortium. Dus ik dacht: ik krijg wel gratis les via een student, maar in plaats daarvan. Oh, wauw. Dus er zijn heel veel mensen in jouw omgeving geweest die jou heel veel hebben gegund. En hebben gezorgd dat jij verder kon groeien en je ontwikkelen tot de persoon die je nu bent. Ja, daarom vertel ik het ook. Het is ook niet, dat ik me heb ingeschreven of dat ik al startklaar was. Totaal niet. Ik denk dat mensen zagen hoeveel het met mij deed. Ja. En hoe ik opbloeide en hoe ik uit mijn schulp kroop. En op een gegeven moment toen, ja, weet je, ik ben heel vroeg van huis gegaan. Omdat ik wist waar ik heen wilde. En ik was ook gewoon best wel al een soort van klaar. Ik wist waar ik heen wilde en wilde vrij zijn. En ik heb altijd als contrast voor mijn privé situatie had ik muziek. Ja. Dans stopte toen ik 14 was, want toen deed ik auditie bij het Nederlands, volgens mij Nederlands Balletacademie, maar ik had al borsten. En ja, ik had zoiets van: wat is dat voor oppervlakkige reden om mij niet aan te nemen? Ik ben gewoon goed. Ik had best wel veel zelfvertrouwen. Dat was de feedback die je kreeg? Ja, je bent al rond. En mijn vriendinnetje, die echt technisch minder goed was, ook op spitsen en zo, die kon wel door en die had een jongenslichaampje. En ik had zoiets van: wat is het voor bullshit, dan ga ik maar voor die muziek. Dus daar is ook al de basis gelegd wellicht voor het strijden tegen de systemen, waar we later op terugkomen. Ja, want ik had toen al door dat het niet op basis van kunnen was, maar op basis van de buitenkant en het plaatje klopte. Maar weet je, het was ook, ik had opties, dus ik wist: als dat niet gaat, dan doe ik dat.
En ik ben altijd, dus van kinds af aan al, ik was aan het tekenen, ik was aan het lezen, ik was muziek aan het maken, aan het dansen en buiten aan het spelen. En dat is gewoon je karakter en dat wordt, naarmate je ouder wordt, alleen maar sterker. Precies. Maar het is wat ik er, en dat is denk ik waar ik het meest in ontwikkeld ben door mijn jeugd, is dat als ik muziek en kunst of kunsteducatie niet had gehad, dan was het minder goed met mij gegaan. Ja, precies. Je, dan had ik denk ik... Sterke realisatie. Ja, en dat is voor mij ook een motivatie om niet alleen met excelleren bezig te zijn of ego-werk, maar wat is de functie van kunstcultuur? Nou, je eerste solovoorstelling die je hebt gemaakt, dit was ook een ode aan de vrouw en met name dus die surrogaat-oma, om het even te noemen, die je net benoemde, en je eigen moeder. Wat betekent dat voor jou om dat als dat te maken? Nou, ik wilde in, het was mijn tweede thuisontheem 2. Iedereen is meer dan één verhaal. Hè? Dus we hebben al snel een verhaal wat over ons wordt verteld, een stereotype. En wat ik ben gaan onderzoeken is hoe enerzijds hoeveel ruimte vrouwen kunnen of mogen innemen. Niet alleen in de maatschappij, maar ook in de kunst. En ten tweede ben ik gaan kijken naar een periode in mijn leven dat dingen uit elkaar vielen. En hoe een aantal vrouwen in mijn leven die me echt gevormd hebben, waaronder mijn moeder en mijn oma, mijn adoptief oma, hoe we allemaal hetzelfde meemaakten, maar het anders hebben beleefd. Ja. En hoe je aan de buitenkant daar iets van kunt vinden. Maar als je dieper kijkt, dan kan je over niemand oordelen. Want ja. Oma Mia, ja. Als ik zou kunnen doen, denken dat ze een weldoener, die gaf die vrouw les. En die heeft dat meisje geadopteerd en heeft zich daarover ontfermd. Tegelijkertijd moest zij stoppen met werken toen zij trouwde. Want zo was de wet in Nederland. Ja. Dus ja. zij vulde haar leegte door iets te doen met in haar ogen kansarme vrouwen. Aan de andere kant, mijn moeder zat in een precaire situatie, gescheiden van mijn pa in een tijd dat niet kon eigenlijk bij Precies. wet. Maar zij had wel haar volledige vrijheid. Dus ik ben gaan spiegelen op een manier dat je niet over, zeg, het VVD-vrouwtje kunt oordelen die bij de Rotary zit in de hockey en doneert aan UNICEF. Maar ook niet over de migrantenvrouw die hier komt Precies. en niet kan lezen en schrijven, maar misschien super feministisch is op eigen kracht. Ja. En dan heb je dat hummeltje, hè, die zich door al die vrouwen laat voeden. Ja, en uit de gebronde kracht zo kan groeien. Dus ik heb dat dan gekoppeld aan 17 vrouwen uit de geschiedenis, de verre geschiedenis en uit het heden, die mij maken. Waardoor ik erachter ben gekomen dat waar ik me voor wil inzetten is niet een strijd tegen identiteit, want dat win je niet. Ik ben nou eenmaal hier, hè, en kom daar vandaan en ik heb aan beide wat gehad. Ja. Maar wat ik heel graag zou willen balanceren is dat vrouwen echt gelijkwaardig kunnen zijn. En ja, dus we hebben het idee dat vrouwen gelijkwaardig zijn, maar als je kijkt naar de ruimte die de vrouw nog mag en kan innemen in de wetgeving, als het gaat om de verdeling van zorgtaken, als je het hebt over gelijke betaling, als je het hebt over die eerste minister-president waar ik nog voor wil stemmen, weet je, dan kom je erachter dat ongeacht waar je vandaan komt, dat we daar nog niet zijn. Nee, en jouw een van de manieren waarop je dat probeert duidelijk te maken is door middel van kunst en cultuur. En ook het zitten in bijvoorbeeld bestuursraden, dat soort dingen. En ik zag een quote van jou, met kunst en cultuur kan je dingen die je niet met de media kan, namelijk mensen ontwapenen. Ja. Kan je me uitleggen wat je daarmee bedoelt en hoe je dat doet? Wat ik daarmee bedoel is dat in de media denk je in frames, hè? Denk je in korte verhalen, ja. In duidelijke, behapbare taal. Dus dan moet je framen en dat wordt een verhaal en dat wordt een stereotype als je dat heel vaak blijft herhalen. En ook iets wat misschien niet waar is, als je dat vaak genoeg vertelt, dan wordt dat op een gegeven moment wordt dat gemeengoed. In de kunst kun je het complex maken, hè? Omdat je meer tijd hebt om laagjes aan te brengen. Als je mij niet kent, dan denk je, oh, Raja El Mohandes, geboren in Marokko, is half Algerijns, islamitisch opgevoed. Nou, dat zal wat zijn.
Ja, eerste generatie, want ik was een baby toen we hier naartoe verhuisden. Ik kom uit een gebroken familie. Ik heb moeten strijden voor wat ik wil worden. Nou, dat zal het zijn. Totdat je papier al redelijk wat streepjes tegen. Ja, totdat je erachter komt dat ik aan niemand, eigenlijk gewoon door niemand in een hokje gestopt kan worden. Want ik ben veel meer dan dat. Ja. Door al die rolmodellen in mijn leven. En kijk, de politiek leeft van strijd. De politiek, je hebt debat nodig. Voor's, tegens, waarom, je hebt een belang. En dat kun je alleen maar winnen als je dat heel sterk positioneert. En men leeft over het algemeen van negativiteit in de politiek, want ze willen iets oplossen. Hè? Ja, precies. De media heeft hele grote kijkcijfers, al vaak als er een rel is. Hè? En de kunsten kan ontwapenen omdat je erachter komt dat het misschien anders is, of dieper, of mooier, of breder is dan een kader waar je in bent gestopt. Duidelijk. En dat is denk ik mijn, wat ik leuk vind, want ik weet niet beter dan dat als je daar gaat staan, dat er iets gebeurt. Ja, dat je mensen kan raken. Ja, juist doordat je het complexer maakt. En juist door het niet te gaan bevestigen. Ja, precies. En wat ik terugzie in alles wat je doet, je bent super onafhankelijk in je aanpak. Je hebt je eigen muziek uitgebracht, je zorgt ervoor dat je zoveel mogelijk van de rechten allemaal bij jezelf blijft. En je geeft het ook aan van ik wil niet alleen maar, ik wil ook zorgen voor de mensen om mij heen zoals jij voor jou is gezorgd. Hoe blijf je strijden voor die onafhankelijkheid? Hoe zorg je ervoor dat je onafhankelijk blijft in zo'n situatie waar je nu veel in komt? En wie zit er nu in jouw team? Onafhankelijk betekent nu niet alleen. Ja. Nou, allereerst, kijk, als je weet wat de hobbels of de horden zijn waar je nog overheen moet. En dat is misschien je socio-economische achterstand. Het feit dat je ergens anders vandaan komt. Dus je hebt nog niet een tribe om je heen die het allemaal gemakkelijk maken. Dan weet je dat je sowieso harder moet werken. Dat is een gegeven. Waarom? Je hebt gewoon niet een infrastructuur om je heen of een keten die deuren makkelijk voor je openzet. Je moet er echt harder voor werken. Als je Rasha bent en je wil studeren en je wil iets in de muziek doen, dan betekent het 2-3 baantjes sparen, studiotijd kopen. Dat is letterlijk wat ik ben gaan doen. Ik ben niet gaan slijmen om tijd, ik ben het gaan kopen. Ja. Ik ben me gaan verdiepen in wat is publishing. En niet door te vragen om een kans, maar om publishers te vragen wat doe je en waar moet ik op letten. Ja. En hoe zien jullie mij? Ja, als je mijn product ziet en ik wil mijn naam niet veranderen, ik wil mijn lichaam niet veranderen, ik weet wat mijn spirituele roots zijn, dat ga ik niet loslaten. Hoe moet ik dat dan aanpakken? Nou, en dat ben ik eigenlijk vanaf dat ik gestopt ben met Constorium. Ik ben op een gegeven moment dacht ik, klassieke muziek fantastisch, ik hou ervan. Maar ik ben ook gevoelig voor mijn omgeving en ik zag het niet voor me dat 30 jaar mijn zien zou zijn. Weet je, en ik had behoefte om iets met mijn verhaal te doen. En ik op school hing ik wat meer met mensen die jazz speelden. Dus ik merkte, ik veranderde, mijn smaak veranderde. Dus je rolt daarin. En ik hoorde al heel snel, voor wat jij wil doen, moet je naar het buitenland. Want hier kom je in het hokje wereldmuziek. Ja, precies. Met je muffe derde wereldwinkel. En dan moet je heel Marokkaans gaan doen. En ik weet niet of je daar zin in hebt. En ik hou van hip-hop en soul en van jazz en van dance. Ik hou ook van elektronische muziek. Ja. Ik hou gewoon van vibes, good vibes. Dus ik ben eigenlijk vragen gaan stellen. En er werd ook gezegd van ja, in de muziekindustrie maakt het wel uit wat je naam is. Het maakt wel uit waar je vandaan komt. Want men moet weten in welk hokje ze je moeten stoppen later in de winkel. Ja. Dus als jij dit wil doen, hè, met al je gekkigheden, want dat vonden ze allemaal gekkig, ja, dan moet je dat zelf regelen. En toen dacht ik, oh ja, wat is dus dat is misschien niet eens een keuze, maar meer, er werden ook daar dan weer minder kansen gegeven. Nee, ik kreeg wel tips. Ja. Van doe iets met Habibi, lekker sexy Shakira-achtig. Ja, dan gaan heel veel deuren open. Heel veel in de sportschool en weet je, verander je waarden. Dan kan het, maar dan word je een soort van, dat moet je willen, dat kan, daar heb ik ook respect voor. Maar dan word je een ander product. Ja. Dus de muziek wordt een ander product. En jij wordt een onderdeel van dat product. Ja,
Nou, en ik kwam in New York en in LA en Texas en Parijs en Londen. En ik ontmoette ook professionals in de muziekindustrie met een islamitische achtergrond. Weet je, in meer de Def Jam record scene, daar heb ik ook veel mee opgenomen in Oakland. En ik kwam dan ook weer in contact met mensen in Londen, waar al een hele scene is. Maar die vonden dat ik me juist meer moest bedekken. Dus het was echt een soort van, what the fuck willen jullie? Ik wil gewoon toffe muziek maken voor jonge mensen en voor weet ik veel, om good vibes te communiceren. En iedereen is met mijn buitenkant bezig. En met het hokje waar ik wel of niet in zat. Ja. Dus ik heb naar Oost en West heel vriendelijk en heel diplomatiek mijn middelvinger uitgestoken. En ik dacht, oké, dan moet ik een eigen label hebben. Mijn publishing regelen. Dan moet ik maar 2, 3 baantjes nemen. Ja, precies. Studio tijd kopen, dan blijft het van mij. Nou, en dat ben ik gewoon blijven doen. En voordat je het weet, beginnen ze jou te bellen. Tof. En dan zit je in Hollywood, weet je. Maar ik betaal. Dus ik bepaal. Ja. En dat is niet omdat ik misschien een hele sterke wil heb. Maar het gaat erom dat kinderen naar je kijken. Je krijgt heel veel post. Weet je, via mail dan wel. Maar uit de hele wereld van meiden en jongens die nooit iemand in zo'n wereld zien die op hen lijkt. Ja, je bent je heel bewust van het rolmodel wat je bent. Ja, en dat laat je niet los. Dus weet je, voor mij is, omdat ik toch van jongs af aan artistieke opvoeding heb gehad, ik woon in een heel veilig land en ik kan naar buiten en dan kom ik weer terug. Ik hoef niet de beroemdste te zijn, ik hoef niet super populair te zijn. Ik hoef niet bovenaan die top 40 te staan. Of wat ik wil is dat ik heel veel positieve energie de wereld in kan sturen. Kan laten zien dat het allemaal kan. Met behoud van je eigen naam en je waarde. En dat je daar goed van kunt leven. Tof. Ja, en dat is, ja, dat was mijn soort van mijn missie en mijn visie. En dat is uit de hand gelopen, want voordat je het weet, ben je ook dit aan het doen en dat. Ja, want een van de laatste dingen voor corona die echt naar buiten is gekomen, was je kunstexpositie in het museum in Schiedam. Museum, ja. In de Modest Fashion stuk. Wat ook weer heel erg gaat over Oost en West en vrouwen en bedekte kleding. Ja. Veel van de thema's die net ook aan. Kan je me uitleggen hoe je daar dan nu beland bent? Nou, wat er bij mij vaak nu gebeurt is dat mensen me vragen. Dus weet je, het is wel gewoon, op een gegeven moment heb je een bepaalde, ze noemen ze een signature. Ja. En men ziet ook dat als jij iets doet, dat gewoon, dat landt. En ik heb in de afgelopen jaren heb ik onderzoeken gedaan. Artistieke onderzoeken, dataonderzoek, theoretisch onderzoek, wetenschappelijk onderzoek, journalistiek onderzoek. En van daaruit ben ik verhalen gaan maken, omdat ik erachter kom dat of de politiek het nou heeft over vrouwen die een hoofddoek dragen, of over een andere groep, ik hoor die mensen zelf niet. Nee. En ik kijk naar een gesubsidieerde theatersector, die prachtige, hele mooie werken maken over existentiële thema's en weet ik veel wat. Maar als het dan weer gaat over de groep waar de politiek altijd over praat, dan worden die of heel exotisch uitgebeeld of ik zie ze niet. Maar iedereen zegt, ja, we willen ze heel graag in het publiek hebben. Ja. Dus wat ben ik gaan doen? Ik werd gevraagd door de British Council. Dat is een organisatie wereldwijd die Engelstalige cultuur supporten, maar die doen heel veel met kunst en cultuur. En dat was een Amerikaanse theatervoorstelling, een soort van het tegenovergestelde van de vagina-monologen. Ja. De hoofddoek-monologen, hijabi-monologen. Een Amerikaans project. Dat kwam naar Europa en toen werd ik met wat andere makers uitgenodigd in Dublin. 1, kom kijken. 2, wil je dit in je eigen land doen? Dus ik ben gaan kijken en toen zei ik van, nou ja, ik vind niet goed genoeg voor Nederland. Maar als je me een soort van opstart geeft, dus een potje om dat te ontwikkelen, nou, dan weet ik zeker dat we in Nederland daar wat mee kunnen, want er is een groot debat over. En waarom over. Vond je het niet goed genoeg? Omdat het een soort van college theater was. Oké. Ja, ja. Er was niet over niveau. Nee, het was gewoon, we hebben hier best wel een theatertraditie en alles moet kloppen. Anders kopen mensen er geen kaartje voor. Of je moet het in een wijk cultuurhuis doen en dat is prima. Ja. Maar je wil mensen echt bereiken. Ja.
En je wil recensies en je wil iets aanwakkeren. Dus ik ben research gaan doen en ik heb, volgens mij was het iets van 6.000 euro. Ik vond een theater in Rotterdam en een theaterdirecteur met een marketingachtergrond. Helaas leeft ze niet meer. Doro Siepel. En ik zei, hoi, ik ben Raja, je kent me niet. Ik heb hier 6.000 euro. Zullen we dat investeren? Want iedereen lult over vrouwen met een hoofddoek. Maar zelf komen ze niet aan het woord. Ik heb een licentie uit Amerika. Ik heb hier een opstartsubsidie, daar kan je fondsen mee werven. En volgens mij kunnen we hier een succes van maken. Nou, dat maakte zij nooit mee, want zij is artiesten gewend. Die zeggen, mag ik een kans? Ja. Dus toen, dan sta je al heel anders in dat gesprek. Ja, maar dat is ook een beetje hoe ik werk. Ja. Wat meer zakelijk, wat meer van, hey, er is een doelgroep, die wordt niet bediend. Er is een publiek debat, daar moeten we wat mee. En toen zijn we dat gaan ontwikkelen. En 6.000 euro werd 160.000 euro. En we vonden, want ik wilde niet alleen actrices met een opleiding, maar ook gewoon vrouwen die hun verhaal wilden vertellen. En zoiets hadden van, ik wil wel theater in. En die ben ik gaan opleiden, samen met professionals. Toen hebben we een tour geboekt en nog een tour. En dat was bijna overal uitverkocht. En nou ja, media die er bovenop sprong. En ik had zoiets van, ja, maar dat moet je gewoon echt heel tof aanpakken. En niet te zwaar. En ook gewoon qua branding moet het gewoon bij een soort van hijabi angels, Charlie's Angels achtergebruik. Dus dat zijn we ook gaan doen. Dus ik haalde een modefotograaf erbij. En het is een beetje de popmanier van storytelling naar next level tillen. En zulke dingen ben ik gaan doen. En dus, ja, wanneer was het? 2012 of 13? Ja, en ineens had ik een theatervoorstelling gemaakt. En daarna ineens wilde ineens moslima's iets gaan doen in de film of theater. En hadden ineens producenten daar wel oren naar. Ja, zo voor die dus tijd. Dat betreft heb je ook weer een deur opengebroken voor een nieuwe groep makers. Ja, maar om te laten zien, daar is doelgroep voor. Je laat, je laat niet alleen mensen in de steek, omdat je politici elke dag over ze laat kankeren. En bepaalde mediaplatforms die leven op negativiteit. Je laat gewoon talent, laat je links liggen. Ja, talent en er is een economische waarde ook in. Want je hebt een publiek die graag wil en die ook daar geld voor over heeft. Ja. Dus het is en, net zoals in de muziek, heb je dat ook in theater. En dat is een onderzoek wat ik door ben gaan ontwikkelen. En dat was eerst heel biografisch dan over wat thuis voor mij betekent. Een ontheemding, hè, wel erbij horen en niet. Ik ben een periode naar Marokko gegaan, 5 maanden, om daar te voelen hoe het is. Daar gaan filmen, muziek gaan maken. En toen kwam ik terug en toen ben ik dat stuk over de ruimte die de vrouw mag en kan innemen gaan maken. En toen werd ik gebeld door een museumdirecteur die zei, zo tof wat je doet, kunnen we eens koffie drinken? Nou, en dat duurt heel lang voordat dat dan echt gebeurt. En toen zei ze meteen na dat gesprek, wil je een tentoonstelling maken? En toen zei ik, nou ja, ik heb wel wat ervaring met een internationaal project, maar niet gewoon een gastcurator zijn is toch wel wat anders. 700 vierkante meter aankleden. En toen zei ik, Modest Fashion. En toen zei ze, wat is dat? Toen zei ik, weet je niet wat dat is? Check je Instagram niet? Dat is waar nu de jeugd is. En ik had daar een essay over geschreven voor de Muslim 500 in 2017. Dus dat stuurde ik haar op van, kijk, er is iets gaande. Hier is de research. Hier is de research. Hier heb je wat marktonderzoek. Het is een miljardenindustrie. Word eens wakker. Nou, en toen hebben we heel lang onderhandeld. Want zo ben ik dan ook. Want het is mijn onderzoek. Dus de copyrights moeten dan ook wel bij mij blijven. En daar zijn we uiteindelijk na een half jaar uitgekomen. En toen heb ik heel onorthodox een scenografe en een couturier en een historica erbij gehaald als artistiek team. Dus voor zo'n museum is het ook zo van, hè, hoe werk jij? Je neemt allemaal mensen erbij. Kan je niet gewoon het simpel houden? En ik zo, nee, je moet anders met die ruimtes omgaan. Ja. Het is en fashion en beeldtaal. Ja, het was een hele mooie expositie. Ik heb hem gezien. Maar het rare is dat nu word ik gebeld uit allerlei landen die dat ook willen. Ja. Rusland, Oezbekistan, Jakarta, Istanbul. Nou, ik ben met allerlei
ja, partijen in gesprek. Mm-hmm. Een van is Modest Fashion Weeks. Ze hadden een Fashion Week in Amsterdam vorig jaar. En we hebben ook samengewerkt. Dus ik heb een soort van virtuele editie van de tentoonstelling tijdens Modest Fashion Weeks. We hadden een soort van boot. Waar al die influencers foto's konden maken. Look at me, weet je, zoiets. Maar ook een... En dat kunnen we heel goed in Nederland. We hadden een bedrijf gevonden die dan een VR-versie kon maken van de tentoonstelling. En toen hebben we VR-brillen geleend. Dus bezoekers van die Modest Fashion Week, wat heel commercieel is, konden ook even naar het museum. In Schiedam? Nee, hier in Amsterdam. De Passengers Terminal. Ja, maar ze konden ja, echt via de VR. Precies. Ja. Nou, en Modest Fashion Weeks, dat is gigantisch. Dat zit in, weet je, die... Er gaat heel veel geld in om, maar het is nog niet zo artistiek hoogstaand. Dus die hebben ook de vraag gesteld van, kun je onze artistieke partner worden en ervoor zorgen dat wij het gewoon naar next level tillen. Omdat de islamitische wereld altijd alleen maar naar de architectuur heeft gekeken en de calligrafie. En heel erg ver weg bleef van popculture. Terwijl dat nu is, daar is het nu gaande. Via fashion, ja. Via fashion. Dus bij mij het ene... Het ene project loopt af en dan is het andere project al begonnen. En toen kwam de coronacrisis. Wat betekende dat voor jouw werk? Had jij zelf de financiële en mentale ruimte om te blijven creëren? Of was dat ook gewoon een hele harde klap? Nee, juist niet. Ik werd gebeld uit Moskou en Qatar of ik iets wilde doen. Dus daar ben ik nu mee bezig. En het is een project in de woestijn. En dat wordt een artist in residence. En daar ben ik nu allerlei dingen voor aan het doen. En dat hele onderzoek waar ik je over verteld heb, wat begonnen is in de muziek en daarna, hè, al mijn ervaringen, daar heb ik een stichting van gemaakt, Ella Foundation. Om eigenlijk mijn eigen redactie op te zetten, mijn eigen productieteam. En iets wat ik artistiek heb onderzocht, de ruimte die de vrouw mag en kan innemen, om daar een missie van te maken en ervoor te zorgen eigenlijk dat er een disbalans die er nu is, een gender disbalance, als het gaat om vrouwelijke artiesten en makers, om daar iets voor te doen, want daar is heel veel werk aan de winkel. Kun je me daar meer over vertellen, over die Ella Foundation? Nou, Stichting Ella Foundation bestaat nu, dus ja. Eigenlijk sinds de tentoonstelling afgelopen is, staat mijn kindje Ella Foundation. Dat is een creative impact platform. Het is letterlijk wat het zegt. We gaan creatieve impact creëren. Enerzijds door vrouwelijke makers weerbaarder te maken met al die zakelijke en productionele kennis die ik heb. Ze te matchen aan stakeholders. De een heeft podium nodig, de ander heeft geld nodig. De ander moet zelfvertrouwen opbouwen. De ander heeft een tribe om zich heen nodig. Dus eigenlijk al die dingen die ik als kind gekregen heb. Precies, dat ga jij weer terugbrengen. Ja, een methodiek creëren omdat er zoveel talent is. Maar als we erachter komen dat in de Nederlandse musea, hè, dat is gewoon een feit, 11% van wat je in Nederlandse musea ziet is gemaakt door vrouwen. Als je kijkt naar muziekfestivals in Nederland, 18% van de line-up zijn meisjes en vrouwen. En van de headliners maar 3%. Ja. Als we kijken naar choreografen, maar 17% van de Nederlandse choreografen zijn vrouw. Als we dat doortrekken naar literatuur, naar de kanon, dan is het ook een belachelijk laag getal. En dat is 2020. Ja, dus je gaat ook, je noemt meteen al een percentage, dus je gaat ook op basis van data, ga je dit aanpakken? Deels, ja. Dus enerzijds, er is al heel veel data wat nu ook internationaal verzameld wordt door Cannes, door Hollywood. Dat zijn twee initiatieven. Want in Hollywood, maar wat is het, 3-4% van alle films die gemaakt worden, dat zijn ongeveer 800 films per jaar, zijn gemaakt door vrouwen. En dat getal is niet veranderd sinds 1946. Wow. Dus er wordt maar één verhaal verteld, hè, over het algemeen. Ja. Als je dan kijkt naar Cannes, ongeveer hetzelfde. Als je dan kijkt naar de muziekindustrie wereldwijd, je hebt nu een super tof initiatief Key Change. Daar is een inhaalslag, want als je kijkt naar Buma Stemra, dan van de auteurs die ingeschreven staan is maar 13% vrouw. Wow. 1-3, ja, wow. 13. Dus data zorgt ervoor dat het uit die emotie gaat. Hè, want vrouwen worden al snel zeikerts genoemd. Of wacht op je beurt. Of
Die zijn daar vaak niet zo goed in. Volgens mij was er een of andere gast, ik weet zijn naam niet meer, maar die had in de media gezegd dat vrouwen nou maar eenmaal minder talent hebben. Ja, klopt. Ja, die quote die kan ik me herinneren. Ja. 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 Dus ik ben van mening dat je kunt daar iets van vinden, je kunt dat duiden, je kunt erover klagen. Maar wat je ook kunt doen is organiseren. Ja, en wat ga je dan zoal doen met die stichting? Enerzijds het helder maken, daar heb je data voor nodig. Anderzijds met partners werken, om ervoor te zorgen dat er de middelen zijn om te organiseren, te duiden en eigenlijk heel concreet te matchmaken. Ik heb nu een appgroep dat heet Elaminati. Dus we hebben onze Secret Society, waarbij ik voornamelijk vacatures deel en alles wat kan leiden tot economische winst voor deze groep. En dat moet naar offline. Ja. Zodat ik met stakeholders die nu allemaal tegen mij aan schuren van vind het wel tof wat je doet, dat ik zeg van ja, maar wat ga je voor ons doen? Wat hebben we ervoor over? Dus er zijn redacties die me bellen, die op zoek zijn naar talent. En dat ik zeg, ja, leuk dat je wat namen, rugnummers wil, maar laten we iets doen. En het zit hem ook in bewustwording. Dus op het moment dat je denkt dat je als Nederland een heel vrij land bent en heel liberaal, we zijn zo ver en van alles, dan zie je vaak nog niet wat je nog niet doet. Nee, precies. En dat is waar we nu veel tegenaan lopen. Ja, nou, en ik door ook in Marokko te gaan wonen, ben ik erachter gekomen dat een identiteitsstrijd, dat niet mijn strijd is. Maar dat als het gaat om het voor kinderen en voor jongeren met een zwakker fundament, door socio-economische bagage die ze hebben of een achterstand, en voor vrouwelijke makers, dat ik me daar de rest van mijn leven voor wil inzetten. Concreet ga ik 50% van mijn tijd daarin steken in Ella. Dat betekent gewoon lobbyen, invloed uitoefenen, in commissies zitten, besturen en mensen hun ogen openen. Hoe zorg je ervoor dat zo'n bestuur hun ogen opent? Door dit te doen, door duidelijk te maken. Dus ik kan anekdotisch vertellen wat ik doe, maar wie ben ik? Ik ben maar één individu. Maar op het moment dat je komt met de kansen die ze laten liggen, hè, net zoals wat ik toen deed, met mijn theatervoorstellingen, en je zegt, kijk, dit is wat je laat liggen, dit is de waarde daarvan. En dit zijn de dromen die je anders kapot laat gaan. Dan ga je die verantwoordelijkheid delen. Want heel veel mensen denken, ja, maar vrouwen die hebben nou eenmaal niet zo'n zin daarin. Of vrouwen die zijn niet zo ambitieus. Of vrouwen willen wel studeren, maar willen niet werken. Daar ligt het niet aan. Dus het is heel belangrijk om niet alleen op de barricade te staan. Of het nou oost of west is. Hè? Mm-hmm. Ik heb het niet over het een of het ander. Maar dingen helder te maken, de emotie eruit te inspireren. En dan te zeggen, put your money where your mouth is. Want als je dat niet doet, dan blijft het vaag. Dan blijft het een wens, dan blijft het intentioneel. En ja, als dit is waar we nog zijn in 2020, ja, dan moet je toch hard voor maken. Ja. En al die vrouwen in mijn inbox, sinds Ella bestaat, mijn inbox zit helemaal vol. En dan niet alleen uit Nederland, met de hele wereld. Ja, te gek. Dus vandaar dat ik niet één ding kan. Ik kan ook niet alleen maar... Nou ja, 50% van je tijd hier aan besteden is ook gewoon veel tijd. Er zal ook een hoop output aan komen en dan waarschijnlijk ook weer allemaal nieuwe projecten. Dus dat is... Sowieso. Supermooi om zo te starten. Ja, nou en verder ook gewoon artistieke projecten. Dus het is niet zo dat ik alleen maar met Ella bezig ben. Nee, wat zijn de volgende projecten die we van je kunnen verwachten? Ik ga met een geweldig orkest, Sinfonia Rotterdam, een muziektheatervoorstelling ontwikkelen. Dus dan stem en iets van 22 personen orkest. Lion en Gazelle, dat wordt een liefdesverhaal. Het plan is er al, maar we zitten echt nog in een pre-productiefase. Dus dat is een project waarbij, dat is gewoon vet. Ik bedoel, ik ben ooit begonnen met klassieke muziek en in een orkest. En nu ben ik dan Raja volwassen en nu mag ik weer met een orkest. Maar dan... Te gek. Ja. Dus dat is echt een droom. En ook om te kijken of ik hen mee kan nemen naar Marokko. Want, te gek. Om ook gewoon die culturele uitwisseling plaats te laten vinden. Ja.
Ik ben in de VS aan het onderzoeken. Who belongs in America? En er zijn verschillende partijen die willen dat ik die theatervoorstellingen, Thuis ontheemd 1 en 2, dat ik dat in Amerika ga doen. Voor een Engelstalige een vertaling daarvan. Ja, maar dat wil ik dus niet. Nee. Ik wil verder. Dus, je wil weer iets nieuws ontwikkelen. Ja, dus sowieso volgend jaar mei treed ik in New York een paar keer op met die oude voorstellingen. Ja. Ik heb daar een Nederlandse regisseur gevonden, Erwin Maas. Het geweldige, open-minded, multidisciplinair denkende regisseur. En met hem ga ik het onderwerp belonging onderzoeken. Who belongs in America? Best wel veel, hè? Ja. Nou, en er is wel meer, maar dat zijn van die lange termijn projecten. Maar ook weer graven, weer onderzoeken. En dan uiteindelijk. Ik heb meestal 2-3 jaar nodig van vastbijten, financieren, regelen, produceren en dan. Precies. En daarom heb je waarschijnlijk zelf ook niet heel veel last gehad van die coronacrisis, omdat je gewoon in een lange termijn planning zit. En dit, dat betreft, misschien maar een hiccup is. Het voor is, jouw planning. Ja, het is een hiccup. Nou, ik wil niks bagatelliseren, want ik vind het gewoon verschrikkelijk om te zien wat er gebeurt. Ja. Maar ik zie gewoon hoe je je carrière kunt opbouwen in de creatieve industrie, is alsof je auto rijdt en je niet een eenbaansweg hebt, maar een 2- of 3- of 4-baansweg. En wat ik heel fragiel vind aan de gesubsidieerde culturele sector voornamelijk, is hoe men zich focust op vaak één discipline en één inkomstenstroming. En ik ben op zo'n manier ontwikkeld dat je 4 inkomstenstromen altijd hebt, zodat als het één een beetje opdroogt, dat er nog is. Dus op het moment dat je helemaal duikt in iets en alles zit daarin, dan is ook je zakelijke risico ook heel erg groot. Precies. Dus mijn hoop is dat door corona, dat makers, creatieve makers, gaan openstaan om ook meer ondernemer te worden. Ja. En minder afhankelijk te zijn van die korte termijn projecten die ze hebben. Want je kunt er niet op bouwen, dat heeft corona ons laten zien. Precies. Dus eigenlijk, dat is ook hoe jij hoopt dat de toekomst van de sector verandert door corona. Dat mensen meer ondernemer worden en misschien wat minder op één paard gaan wedden. Ja. Ja, en of dat je dus het ene onderneemt en dat je verdienmodellen creëert. Mm-hmm. En dat dat een stukje kan dekken. Kijk, ik heb bijvoorbeeld een heel concreet voorbeeld. Ik ben nu gevraagd voor een commissie van een best wel prestigieuze prijs om andere mensen in het licht te zetten. En die kunnen daar een bijzondere bijdrage krijgen om hun carrière mid-career naar next level te tillen. Dat geld in principe zou mij toe moeten komen, maar ik stop het in Ella. Gek. Waarom? Want dan kan ik, net zoals wat ik toen deed met hijabi-monologen, ja, dan kan ik dat weer, want ik weet, ik krijg dan 2 jaar een bedrag, dan gaat het naar Ella toe, oormerk ik het daarvoor, kunnen we dat weer investeren. Ja, en dan krijg je weer een hogere return on investment en dan kan je uiteindelijk weer veel meer mooie dingen maken. Ja, want ik ben in gesprek met een fonds die wil dat je eigen inkomsten kunt aantonen in mijn prognose. En ik kan nu al laten zien, kijk. Ik heb het al. Ja. Dus dat is mijn oproep aan de creatieve industrie. Maak eigenlijk van je achterstand je sport. Dus op het moment dat jouw leven zo complex nog is, dat je niet vol in die creatieve industrie kunt, heb baantjes. Be humble, weet je. Maakt niet uit wat het is. Vaak is het zo dat hoe meer productiewerk is of iets wat je gewoon echt doet voor het geld, dat heel gezond is. Want dan kan je even opbouwen. Ja. En zorg ervoor dat je dan alles wat je met je creativiteit doet, dat je daar een vierbaansweg van maakt. Zodat het een honorarium is, het ander, royalties is. En dat je op die manier altijd geld hebt. Dat er altijd energie je kant op komt. Te gek. Ja. Nou, ik wilde je nog vragen voor een paar goede tips voor mensen post-corona, maar die heb je eigenlijk net al heel goed opgesomd. Ja. Ik ben minder van broodfondsen bijvoorbeeld. Oké. Ja, omdat je dan toch met elkaar gaat leunen.
Terwijl ik denk, je moet een beehive worden. Dus je moet ervoor zorgen dat je in de actieve stand gaat. Natuurlijk hebben we in Nederland, met ZZP'ers voornamelijk, heb je een bepaalde structuur die we missen. Ja. Omdat je je risico's moet dragen. Maar ik merk wel dat, dat werken in Nederland, er is altijd werk. Dus zorg ervoor dat je niet alleen bezig bent met je risico's te proberen te dekken, maar wegen te vinden om weer ik weet niet hoe je dat noemt, om het om te denken, om het te pivoten. Dus op het moment dat het met het ene niet lukt, hoe kun je het ombuigen dat er toch geld naar je toe komt? Omdat je anders, zoals in Nederland, willen alles verzekeren. Maar je kunt het leven niet verzekeren. Sterk. Ik weet dat als een project bij mij niet lukt, dan ga ik zoeken. En op het moment dat mijn carrière stel voor zou ophouden, je weet nooit wat de reden is, dan weet ik dat er altijd iets is wat ik kan doen om op een waardige manier geld te komen. Lesgeven, educator zijn. Weet je, het hoeft niet op het podium te zijn, het hoeft niet in de creatieve sector te zijn. Maar alles dicht willen verzekeren zorgt er ook voor dat je altijd in angst moet. Snap ik. Moet opereren. Dus ik ben, aan de ene kant vind ik het heel solidair, aan de andere kant denk ik, ga me werken. Ga erop uit. Nou, dat lijkt me een mooi slot. Nou, dankjewel succes. Voor je tijd. Ja. En voor je wijze en mooie woorden. En ja. Laten we vooral met elkaar weer meer samenwerken. Ja. Na deze tijd.